Ja, dames en heren, Vuurigstijd Pasbegoes. Ja, en ze hebben het podium gewoon over. Dus ik heb van alles aankondigen, maar hier zijn Pasbegoes vorig jaar heel groot winnaar van dit concours. Omdat ze een fantastisch jubileumjaar hebben van Zavelken 11, 22, 33, 44 jaar. En ja, ik ga gewoon Paul op de hoofd, ik denk dat het best is. Paul, lief dat we hier jongen, vorig jaar hebben we het van zaak, we hebben hier gewonnen. Vorig jaar in 11-11-2023 hebben we weer ons 14-11 jaar bestaan gevierd. We zijn met de club nog kasteel geweest in Ardennen. Feest gevierd tot en met. En we hebben een aandenken. We hebben een aandenken voor Oeteweg. Als Oeteweg zich even hier voor aan wil opstellen. En dan gaan we even Paul namens Oeteweg officieel decoreren. Het is een button. En de button dus zijn op ons vaart, dus zijn op Zaterhermenie Pasbegoes, 4 keer 11 jaar. Dan gaan we nu beginnen met de 2 bladzijden die we in het assortiment hebben zitten. We hebben bladzijde 1, bladzijde 7. De rest is allemaal verdwenen, dat dit niets meer. Nog bladzijde 1 hebben we een muzikaal intermezzo, daar komen we dadelijk nog wel op terug. En nog een muzikaal intermezzo bladzijde 7. En dan verwachten we weer 14 11 jaar plus 1. Dat we vandaag ook weer de grote prijsstand winnen. Voor minder doen we het niet.
Als muzikale intermezzo gaat dadelijk gezongen werden door het volgens mij het één na jongste lid, dat is Noortje. Samen met Vera, samen met het allerjongste lid. Die hebben gewonnen de tweede prijs van, maar dan moet ik even de microfoon geven aan de man. Die kent ik al heel fijn uitleggen. Ze hebben namelijk dit gedaan met het VKVB. Het eerste wastorensconcours voor kinderen met een beperking. En Vera die vond dat het niks moet uitmaken als ze waar of niet een beperking hebt. En die hebben dus met zusje samen op het podium gestaan. En ja, hier staan twee toppers. En ik heb net een seintje gekregen van Lord Geurts, want hij wil ingrijpen. Dat is namelijk hoofd eer en jurylid. En ja, Lord, vertel eens even wat we moeten doen. Ja, dat genomineerd, dat doen we op het einde. Ja, je mag het niet verklappen. Maar ik heb gehoord dat deze twee. Ja. Zullen we dat nu dan maar doen, want ze staan niet ver. Nog. Ja?
Ja, oké, dat gaan we doen. Want de jury heeft ingegrepen en heeft gezegd, deze twee toppers die moeten een medaille krijgen. En die kregen ze nu direct uitgereikt. Goed, en dan het muzikale intermezzo wordt van spreken het muzikale optreden voorgezet. Oké.
Ja? Dit horen we, dames en heren. Ja? Paul, de amusuur is fertig, heb ik gehoord. Dat is al fertig. Dus nu hebben we nog een hele belangrijke vraag van u. Wij van het kapel kunnen verblijden met de medaille. En ja, Loesjes, ik heb een favoriet. Mag dan ook? Mag ik een favoriet? Doe eens een favoriet. De meest enthousiaste in het team. Dat vind ik wel. Verdiend toch? Dat is zeker verdiend. Allee, wacht even. De punten. De punten. Hallo. Ja, Wie zit met de punten? Vergeven. Sjaap Koper een 7. Een 7. Zwakke ogen 7. Ja. Slagwerk. 7,5. Ik ga een 7,5 voor. In deze categorie, maar een 7,5 staat erbij. Muzikale. Musicaliteit. Een 8. En muzikaliteit een 8. Loterieën. Een 8. Allemaal. En Sean Vrolijk. Een 8. Ook een 8. Nou, dat is geweldig. We komen gezamenlijk goed op. Op 45,5 punten. 45,5 punten. Dat is bijzonder goed. Gewoon toch afmars voor deze kanjers van Pasbegooi. Dankjewel. We hebben nog een afmars.